Op deze vlakte in Vlissingen-Oost komt een waterstoffabriek van het bedrijf Volt H2. Volgens het bedrijf is waterstof de benzine van de toekomst. Op termijn kunnen de vliegtuigen ermee vliegen, de raketten vliegen er nu al mee, de auto's kunnen ermee rijden, maar het zal vooral toepassingen hebben de eerste 10, 15 jaar in de industriële markt. Dus vrachtwagens, boten en daarna de vliegtuigen. Hoe belangrijk is uw fabriek of kan uw fabriek worden voor dit havengebied? Wel vooral als een symbool ook, want het is een van de eerste projecten. We bouwen een fabriek die ongeveer 40 à 50 miljoen gaat kosten. Dat is inclusief de opslag en eventueel tankstation. Wie financieren er allemaal nu in dit project? Wel, dat zijn een aantal verschillende bedrijven. Het zijn in principe eigenlijk, ik noem dat de mensen die er heel vroeg bij zijn. Zelfs families. Maar ook natuurlijk grote bedrijven die actief zijn in de offshore windmolen. Zelfs in de distributie, supermarktketens. Je kunt het zo gek niet noemen. Maar ook bedrijven die hier in de regio actief zijn, die zijn welkom. Een waterstoffabriek van 50 miljoen is een mooi begin. Maar Zeeland heeft veel meer nodig voor de vergroening van haar industrie. Zegt directeur Schalk van het Zeeuws-Gentse havenbedrijf North Seaport over de eerste waterstoffabrieken in zijn gebied. We zien initiatieven in het hele gebied dat er al 5, 6 kleine gepland zijn, wat heel goed is. Maar als we natuurlijk onze industrie de omslag willen laten maken naar groene energie, dan zal er ook minstens 1 à 2 heel grote nodig zijn. Dan spreek je per eenheid van 1 gigawatt over een investering van afgerond 1 miljard euro. Uiteindelijk zijn we een groot industrieel complex en dan is 1 miljard toch weer niet zoveel meer. Dus wij rekenen erop dat dat toch tot de mogelijkheden zou moeten behoren tussen dit en 10 à 15 jaar. Om waterstof te maken heb je eerst ook weer energie nodig. En dat krijgt Zeeland uit windmolenparken op zee. Zoals nu ook IJmuiden-Ver, waar Zeeland van het kabinet een aansluiting op heeft gekregen. Maar ook dat is nog niet genoeg. 1 kabel zou inderdaad wel voor een fabriek kunnen zorgen en voor 1 eenheid. Alleen dat zal niet voldoende zijn om voor onze industrie zoals die vandaag bestaat de hele omslag te maken. Dus wij zullen moeten blijven rekenen op Nederland, op België, op Europa om nog windparken te bouwen en om dan ook Zeeland niet te vergeten. Want ook onze industrie en die 100.000 mensen die in onze haven werken hebben dat echt nodig.